De ijsloop stond afgelopen zondag voor de 14e keer op het programma. Er werd traditioneel gelopen door de prachtige Deventer binnenstad, over de Wilhelminabrug, door en langs de Worp en over de IJsselbrug. En mede dankzij het mooie weer was het erg druk met toeschouwers en deelnemers. En dat levert zoals altijd mooie beelden op. We hebben een vaste ploeg van 12 man ongeveer. Die is het hele jaar door bezig met de organisatie. En vandaag hebben we zo'n 250 à 300 mensen rondlopen in totaal. We proberen de hele stad er altijd bij te betrekken en het voor iedereen een feest te maken. Ik vond het een fantastische race langs de IJssel. Een mooie route, leuke mensen, goed georganiseerd. Het is heerlijk om mee te doen met deze wedstrijd.